biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something. Hey, dit is de voicemail van Lionel Mashawa. Ben even niet. Doeg. Hey. Lionel. Binnen we nou moedig of net? Ik weet het net. Ik ben al volle vierde keer als de bedoeling weer. En ik weet net of het nou goed is of net. Ik ken het nou net meer waarom. Oké. Sorry gauw, hoop je. Doei. Hey, hoe is het? Heel swag. Nice? Nee. Rotzakken. Tactiek, denk ik. Ja? Wat toch sta je hier? Kom maar je leven. Ze sliep al een jaar. Ze kunnen uit een kant op. Omdat ze skriklitten. Ze sliepen krekt. De politie, stupid. Hoe dan? Als dan nog zo'n bom? Dan zit er maar één ding op. Ja, geen geweld hier we zijn. Easy, Tiger. Kisten mij driegje. Al uw eerst kun je het nog inwilligen. Hoe zitten we in del? Ja, en als ze er net om taai houden? Dan moeten ze wel heel arrogant verwezen. Dan hebben we de hulp van die gevangenen even nodig. Hoe bedoel je het? Nee, een permanente verblijvingsvergunning moet het wezen. Voor Lionel Mashawa en daarna voor al die oren. Voor 6 uur jong. Nee, voor 6 uur, zei ik. Dat kan mij niet schelen. Regel je het maar. Oors? Ja, dan krijg je hem spied. Dus die verantwoordelijkheid lijkt nou bij hem. Wij jaren graag voor 6 van jou in het belang van deze gevangenen. Oké, doeg.